Het is tijd voor mijn gast. En hij is dol op augurken. Tenminste, dat hoop ik, want gisteren verscheen het boek Oost Kersbeke, Augurkenkoning. En over 2 weken begint seizoen 4 van zijn real-life soap De Augurkenkoning. Zijn bijnaam is trouwens De Augurkenkoning. En fun fact, hij heeft een augurkenfabriek. Het is altijd dat. Ga niet een dag normaal. I'm getting too old for this shit. Dat denk ik heus wel een keer, ja. Het is geen goede morgen. Het is gewoon een klote morgen. Ja, van die dagen dat ik denk bij mezelf... had ik er maar een hoerhuis van gemaakt. En ik geef ook nog wel eens een compliment. Ja, laat je horen voor Oost Kersbeke! Ja. Een staande ovatie van het RTL-publiek. Dat is gezellig, toch? Dat is echt ongelooflijk. Ja. Dat hebben we nooit meegemaakt. Dank jullie wel. Ja. Wat fijn dat je er bent. Hoe gaat het met je? Eerlijk? Ja, altijd eerlijk, toch? Nou, ik heb een beetje het gevoel of ik onder lijn 11 heb gelegen. Ja? Ja, gisteravond voelde ik me nog prima. En vanochtend ook nog. Maar onderweg van Maastricht hier naartoe werd het langzaam wat minder. En nu... Je bent een beetje ziekjes. Ja, dus ik zou een klein beetje... Ja, ik denk ook, ja. Want ik moet nog 10 weken tv maken. Maar wat lief dat je dan toch, ondanks dat, weer bent gekomen. Laat je dat eens horen even voor. Fijn. Ik ga gewoon zo presenteren dan verder. Zullen we dat... Ja. Laten we beginnen bij de basis. Het is een beetje een gekke vraag, maar ik bedacht me vanmiddag ineens... dit is een vraag die ik me nog nooit heb afgevraagd. En ik moet hem je toch vragen. Het klinkt heel raar, maar... wat is eigenlijk een augurk? Snap je wat ik bedoel? Ik zal je uit de droom helpen. Hij groeit niet aan een boom. Nee, toch? Nee, het is een subtropische plant. Eén nachtje vorst en alles is weg. Dus hij wordt in mei aangeplant. Ja. De oogsttijd begint aan juni, juli. Ja. En eind september, dan is het voorbij. En dan moeten we weer een jaartje wachten. Maar dat is nog niet het ding wat in het potje zit. Want dit is gewoon een soort komkommertje, toch? Nee, het is, als je het netjes wil zeggen, neef en nicht. Maar verre neef en verre nicht. Maar hij wordt pas zuur bij jou in de fabriek. Absoluut. Ja, precies. Maar het zou wel heel bijzonder zijn. Mensen dit niet wisten, hoor. Zo'n rauw... die is zuur. Ja, dat zou toch kunnen? Nee. Oké, nou ja, dan is het helder. Dit boek is gisteren verschenen over jou, over jouw leven, Oost Kersbeke. Het is geschreven door Marcel Langendijk. Ja. En gebaseerd op verhalen van jou. Heb je het zelf gelezen? Eerlijk weer? Ja. Ik zou het zo leuk vinden als je nu nee zei. Ook. Nee, ik heb het zelfs 2 keer gelezen. Okay. Maar, ik moet er eerlijk bij zeggen... dat is alweer lang geleden. Oké, toen je ermee bezig was. Nou ja, ik ben niet een type... Weet je moet het lezen of er geen onwaarheden in staan... of idiote dingen. En dat hebben we aangepast... voor zover het nodig was. En daarna niet meer, nee. Nee, maar dat hoeft ook niet. Maar ik ga niet elke avond mijn eigen boek zitten lezen. Dat sluit ik net. Ik zag wel, je hebt het voorwoord wel zelf geschreven. En daar wil ik iets uit voordragen. Dat was dit. Ik wil dit boek opdragen aan mijn familie... omdat ze toch maar iedere dag met deze lastige, eigenwijze klootzakken om moeten gaan. Maar is het echt hoe jij jezelf... Vind je jezelf echt zo'n klootzak? Nou, ik kan best wel lastig zijn, ja. Ja. En ik kan wel eens wat vergeten. Ja, ik vind me soms wel een eigenwijze klootzak, ja. Ja, maar ook een beetje misschien liefkozend over jezelf. Nee, ik vind het echt. Geef een voorbeeld dan. Nou ja, jeetje. Ik vind jou tot dus heel aardig. Nou ja, ik denk dat ik niet onaardig ben. Maar soms ben ik... Ik streef altijd naar de beste. En dan, als dat niet gebeurt, dan ben ik eigenwijs... en dan ben ik een lastig klootzak. Ja. Klopt het, dat hoorde ik, dat Donald Trump ook jouw augurk heeft gegeten? Hoe zit dat? Was dat niet mooi? Ja, dat weet ik niet. Hoe was dat? Nou, dat weet ik niet, want ik was er niet bij. Nou, het was... Eigenlijk, om het kort te vertellen... ik kwam 's avonds thuis en dan kijk ik altijd even op mijn iPadje naar het nieuws. En het eerste wat ik zag, was de menukaart... wat die wereldleiders te eten kregen. En daar stond Amsterdam Pickles. Dus ik zeg tegen Va, die zijn van ons, dat kan niet anders. Ja. Nou ja, en
ik ga met een lekker gevoel naar bed. Want het is toch leuk als alle wereldleiders jouw spulletjes mogen eten. En dat vind ik echt een compliment. Ja. Nou, en de volgende morgen, toen ging het helemaal los. 538, die televisieprogramma's. Ik denk, waar komen ze allemaal vandaan? Ja. Alle kranten vol. Ik heb het niets aan gedaan. Ik wist ook van niets. Nee. Maar ja, ik maak meer van dat gekke dingen mee. Want ik heb vorige week mijn huis verkocht. Stond groot in de krant, maar ik heb helemaal geen huis. Hey. Echt? Welkom in de BN'er-wereld. Ja, daar moet ik nog even wennen, hoor. Ja, dit gebeurt je vrij regelmatig, kan ik vertellen. Ja. Maar ik vind het wel grappig. Trump was ook ziek de afgelopen 2 weken. Dus ik weet niet of het door die dingen... Maar... Nee, slappen. Dat was niet zo. Nee. Ik begreep ook dat jij de supermarkten, eigenwijs als je bent... dat je de supermarkten een beetje loopt te zieken. Want soms willen supermarkten stunten met prijzen... en daar ben jij niet zo van. Hoe zit dat? Een strikvraag, dit. Houd binnen de wet. Nou, ja. Weet je, wij doen nog stinkende best om... Iedereen denkt dat wij een soort Unilever zijn. Mm-hmm. Maar dat mag ik niet zeggen. Wel, dat is RTL mag allemaal. Oh. Ja. Maar dat zijn we dus helemaal niet. Nee. Weet je? Met 25 man werken we ons de krampen. En we hebben 1 doel, en dat is gewoon... anders kunnen we niet overleven. Gewoon proberen het beste te maken wat er is. En dan wil je niet dat ze met je handel gaan stunten. Nou, om dat een beetje te vermijden... hebben we voor elke supermarktorganisatie een andere inhoudsmaat gemaakt. En dan is het moeilijk beetbaar. En zij zijn er ook blij mee. Dan kom je niet in zo'n prijzenoorlog terecht. Dus als ik het goed begrijp, je hebt voor elke supermarktketen... maak je een ander potje... Ja. Zodat ze niet met elkaar vergeleken kunnen worden. En dan kunnen ze niet, zeg maar, bij ons is die 5 cent goedkoper. Want het is überhaupt een ander potje. Precies. En wat slim, toch? Oké. Ik ben toch wel even benieuwd dan. Voordat je naar bed mag, want je bent niet helemaal lekker. Ik heb hier 3 potjes. Ik ben toch wel benieuwd hoe goed jij in je eigen producten zit. Ik heb er eentje van de Vomar. Eentje van de... Wat waren die andere? Eentje van Albert Heijn. En eentje van de Jumbo. Ben ik benieuwd of jij weet van welke supermarkt het is. Toch even kijken hoe je in je eigen spullen zit. Ja, dat weet ik wel. Ja? Ja. Wat denk je dan? A, even kijken. Oh, dit staat niet goed. Sorry, dat is mijn schuld. Ja. A is van... Albert Heijn. Albert Heijn. En B? Ja, dat is moeilijk, want die zit in vele. Want die zit dus niet bij Albert Heijn of Jumbo. Het is Jumbo. Maar we hebben dus een Fomar, dat heb ik je al gegeven. Dus, Ja, dus Albert Heijn... Nou, Fomar Okay. of Dirk van den Broek. Dus Albert Heijn, Fomar, Jumbo. Ja. We gaan kijken of het klopt. Wat is er nou? Ja, mooi. En het is goed! Albert Heijn, Fomar, Jumbo. Ik vind het hartstikke knap. Ik weet niet precies wat we hebben bewezen, maar in ieder geval... Ik ook niet. Dat je erg betrokken bent bij je product. Je zei het zelf al, je wilt altijd het beste. Dat zei je net. Wat nou als dit boek geen bestseller wordt, vroeg ik me af. Dan is het leuk voor mijn kinderen en mijn kleinkinderen. Ja, weet je... Voor de serie waren we er ook al mee bezig. En door die serie is het in een stroomversnelling terechtgekomen. En ja, ik ben er eigenlijk wel trots op. Maar ik geloof dat in de voorverkoop de eerste 3 Drukken, ja? op zijn. Die zijn al op? Ja. Nu al? Hij is Ja. gisteren verschenen. Ja, ze hebben er geloof ik... eerste druk waren er 100. Dan gaat het hard. Oké, ik zou je een hand willen geven om je te feliciteren... maar ik blijf even op een afstandje. Super lief dat je ondanks je fysieke gesteldheid toch wilde zo komen. erg is het niet. Ben je morgen weer in de fabriek gewoon? Ja, wat dacht jij dan? Werk zal vast. Applaus voor Oost Kerstbeek. En dit was de show. Dit boek, Oost Kerstbeek over Geurte Koning, ligt nu in de winkel. Dat was Oost, dit was Lubach, ik ben Arjen. Bedankt voor het kijken en we zien elkaar morgen!